Maar wat leuk dat je op die manier zeg maar, in het buitenland je buitenlandse vriend hebt leren kennen. Ja. Want jij zou jouw nieuwe Nemo ook wel weer willen vinden, want je bent weer vrijgezel. Ja. Nou, best wel een tijdje. Het was niet... Nou, nee, eigenlijk helemaal niet. Nee, ja. Ja, wat is het nou? Ja. Ben je nou vrijgezel of niet? Ja, zeker. Maar dat is wat ik zeg, Jamai, gelijk teleurgesteld kijken. Is Jamai iemand waarvan jij zou zeggen, nou, daar wil ik wel een beschuitje mee eten? Ik vind mensen die humor hebben altijd wel heel aantrekkelijk. Ja, maar laat mij er nou even buiten. Maar toch vind ik het dan frappant, want je bent vrijgezel, maar je bent zo'n leuke jongen. Nee, hoe ja, kan dat vind nou? Ik altijd zo stom. Hij ja. Werkt hard. Nee, ja. Nee, ben jij gewoon zo kieskeurig? Die kutvlag. Ja, nee. Nou ja, niet per se, denk ik. Nee, ja. Ik weet het niet. Hoe lang hebben we nog? Ja, maar ja. Ja. Nee, ik ben zo benieuwd. Want, ja, je bent... Ik vind het een goede vraag van ja, Jamai, maar je bent er een beetje stotterig over. Maar... Nee, ja, maar ja, ik zou het niet weten. Of is er een bepaalde type waar je op valt en die je gewoon niet tegenkomt? Of nee, is het als ik allemaal exen zo een beetje op een rij zet, er zit niet echt een rode draad in. Het zijn wel redelijk verschillende type mannen. Nee. Ja. Je laatste vriend van jou, dat was natuurlijk een lange jongen, met een krullen en zo. Een beetje een Nederlandse vent, hè? Een Belg. Een Belg. Ja, wel goed voorbereid. Ja. Ja, ja, was hij Belg, ja? Een Belg, ja. En die woonde in Parijs. Ja. Oh ja, sorry. Ik sla dan even een gedeelte over. Ik heb het nog even over jouw musical-affaire. Freek Bartels. Freek Bartels. Oh nee, er zit alweer iemand na, Freek. Jezus Christus. Ik ben al 15 jaar alleen. Ja. En jij doet de een naar de ander. Oh, helemaal leuk. Ja. Oké, dit is Freek Bartels. Kijk hoe schitterend. Ja. Jij staat hier links, hè? Ja, dat klopt. Ja. En mag ik nou, u hoeft het niet te vertellen hoor, maar we vinden het altijd leuk om te weten natuurlijk. Waar is het nou op stuk gegaan eigenlijk? Weet je ook niet? Hè? Weet je ook niet? Nee, wel, ja, wij vonden elkaar gewoon heel leuk, maar het was meer gewoon vriendschappelijk eigenlijk. Ja. Je hebt 2 jaar iets gehad met iemand? En dan kom je erachter dat het meer vriendschap is dan... Ja. Is dat niet een beetje waste of time dan eigenlijk? Nee, helemaal niet. Dat is een hele leuke jongen. Nee, een hele leuke jongen. 2 jaar lang. Maar je hebt toch de... Sorry, ik wil er ook wat van opsteken. Want ik weet helemaal niks van relaties. Want ik sta natuurlijk al 15 jaar langs de zijlijn. Ik wil graag ook van jullie dingen leren, zeg maar. Van hoe kom je iemand tegen en hoe kun je dan zo'n relatie dan fris houden? Maar jij zegt nu dus, na 2 jaar bleek dat we eigenlijk meer vriendjes waren. Ja. Dan echt partners waarvan je zegt van... De passie was er niet. Dat is geen waste of time. Nee, het is een heel waardevolle relatie geweest. Ja. En dat koester ik nog steeds. Ja. Ja. Zie je hem nog? Ja. Okay. Ja, was op een verjaardag. Ja, maar Fred van Lerken natuurlijk wel. Mm-hmm. Nou, die heeft ook al heel lang geen relatie. Maar die is daar echt heel blij mee. Die is heel blij alleen. Die vindt dat echt heel fijn. Heb jij dat ook? Of nou, ik kan gelukkig wel heel goed alleen zijn. En dat vind ik ook prettig. Maar ik ben niet geboren om alleen te zijn. Nee, ik vind het veel te gezellig om mijn leven met iemand te delen. Tuurlijk. Ja. Maar ik ga niet heel... Ik ga niet op zoek. Ik ben niet denk van, goh... Nee. Ik ga nu de Regulus dwarsstraat in om... Om een vriendje te zoeken. Nee. Regels dwarsstraat, mensen die het niet weten, het zijn de straten waar al die meisjes bij elkaar komen.